SCC-TV wordt mede mogelijk gemaakt door Van Abswoude Hyacinthe en accountantskantoor Van der Plas. Noordwijk en SCC werden afgelopen jaar beide kampioen, werden beide gehuldigd voor het gemeentehuis. En nu, in de Noordwijk Derby, staan ze tegenover elkaar. SCC tegen Noordwijk. Met allebei flink veel meegereisde fans, want ja, zover was het ook weer niet als het allebei Noordwijk ploegen zijn. En er wordt flink gevierd met ook wat confetti aan beide kanten. De eerste aanval van de wedstrijd is voor SCC, waar die bal wordt gered door Rondeltap op de inzet van Duindam. Daar was SCC al met de eerste kans, maar Rondeltap houdt SCC van de eerste goal af. Hakballetje van Elbowucci wordt onderschept door Noordwijk. Dan hier Denzel James ook met een hakballetje. Het lijkt wel alsof we in Brazilië spelen. Hier Emiel Wendt. Komt er niet helemaal langs. Dan komt de bal hier bij Ashifai. Ashifai heeft een actie in huis. Ashifai schiet hem net naast. Daar was ook Noordwijk dicht bij de eerste treffer. En zo zijn allebei de ploegen lekker scherp in het begin van de wedstrijd. Hier, Ashifai wordt blijkbaar onderuit gehaald. En een penalty voor Noordwijk. Heel SCC is verontwaardigd, want was dit wel een penalty? Het lijkt alsof de bal gewoon normaal wordt onderschept. Maar scheidsrechter Roosendaal legt hem zomaar op de stip. Je ziet het nog een keer. Volgens mij is dit gewoon een bal die wordt onderschept. Maar Roosendaal twijfelt geen moment en legt hem op de stip. En ook Jacques Pollack is er helemaal niet blij mee. En wordt hier naar de tribune gestuurd. Blijkbaar is hij te veel tekeer gegaan tegen de grensrechter. Dan Reinaars gaat achter de bal staan tegenover Schelvis. En die scoort. En zo staat Noordwijk 1-0 voor in de derby. Een beetje discutabele penalty, maar hij wordt wel goed binnengeschoten door Reinaars. Dan voert Noordwijk een beetje de druk op, want ja, die willen erop en erover. En hier gaat Capatta aan de fout en hier komt niet de 2-0. Schelvis met een goede redding op het schot van James. En dan nog een voorzet, en ook voor Schelvis. Zo houdt Schelvis zijn ploeg op de been en voorkomt dat het 2-0 wordt. Tussendoor naar Westdijk. Westdijk. Wat doet hij? Oh, goede redding. Wat een geweldige redding van Schelvis. Plukt hem hier uit de kruising op het goede schot van Westdijk. Prachtige redding van Schelvis die hier weer zijn ploeg op de been houdt. Onderschepping van Noordwijk op het middenveld. Hier gaat de bal naar Brukker. Brukker gaat op zijn. Wordt penalty? Nee, voordeel geven aan Westdijk. Westdijk met de goal. 2-0 voor Noordwijk. Iedereen dacht dat het eigenlijk een penalty was, maar goed voordeel gegeven door Roosendaal, scheidsrechter Roosendaal. En zo staat Noordwijk 2-0 heel al snel voor. En zo lijkt eigenlijk nu al bijna de derby beslist. Hier, best wel smerige overtreding, maar Westdijk profiteert er zomaar van en schiet hem gewoon goed binnen. En zo is het 2-0. Tweede helft. Gaat Noordwijk dan proberen er 3-0 van te maken om het helemaal af te maken. Hier is Rosanli. Rosanli probeert het van afstand en die gaat erin. 3-0 voor Noordwijk. En het zag er niet helemaal lekker uit bij Schelvis. 3-0 en zo is de Noordwijk derby dan toch wel echt beslist. Een beetje een rare goal. Wordt nog aangeraakt door een SC-speler. Daarom is hij misschien wat moeilijker te houden voor Schelvis, maar deze moet je gewoon houden. En het vuurwerk daar ook bij Noordwijk, wat al eigenlijk de hele tijd er is. Gaat SCC dan, oh, goede combinatie en de goal van SCC. Elbowucci na een hele mooie 1-2 met Tom Duino. Dit is een hele mooie goal van SCC, keurig uitgespeeld en zo is het 3-1. En dan gaat natuurlijk de vraag rond, kan het dan nog? Kan SCC er nog misschien wel 3-3 van maken? Dan moeten ze nu wel heel snel gaan scoren. En dat proberen ze. Voorzet. Oh, die gaat net naast. Dan gaat SCC toch nog pompen om toch nog die goal eruit te halen. De bal wordt gemist. En dan de 1-op-1.
En ronde trap houdt er. En daar was SSC heel dichtbij de 3-2. Na de misser van Van Rijn. En dan kan Lovecchio hem er eigenlijk inschieten. Maar die miste hem. En zo, daar is dan het eindsignaal. En zo wint Noordwijk met 3-1 van SSC. Dit is een domper voor SSC. En zo staat Noordwijk eerste. En zijn de problemen wat groter voor SSC na dit verlies. En zo wordt er ook een flink feest gevierd bij de Noordwijk fans. SSC Noordwijk. 1-3. Jacques Polak, waar was jij na een klein kwartier? Ja, dat heb je toch gezien? Ja, dat is het probleem, dat hebben we dus niet gezien. Dus vertel jij het maar. Ja, maar wacht even. Ik word gevraagd voor een interview. En je gaat gelijk over dit soort dingen beginnen. Dus weet je, als ik schuldig ben, dan geef ik dat toe. Maar als jij gewoon aangeeft, joh, dit is absoluut 100% geen strafschop. En je wordt teruggestuurd naar je hok, want zo noemen ze dat. En op een gegeven moment, zijn er ook nog eens een keertje andere taferelen wat erbij komt kijken. Maar je bent bijna op je bank ben je bijna beland. En dan gaat hij in één keer zo'n vlag omhoog steken. Maar ja, weet je wat het is? Het is zoeken, weet je. Jacques Polak toch een keer weg willen sturen. Maar ik ben altijd heel netjes en beleefd. Hè? En zelfs Noordwijk supporters die naar me toe kwamen achter de dugout, die zeiden van, nou, echt schandalig. Wij hebben allemaal gehoord wat je zei. Je zei helemaal niks verkeerds. Ik zei, dat weet ik zelf ook wel. Als ik hem beledigd en beschadigd, moet ik op de blaren zitten. Klaar. Dat is heel simpel. Dat vraag ik ook aan mijn spelers. Maar je moet terug in je hok. De hele Noordwijkbank zit buiten zijn hok. Dan moet hij die ook allemaal wegsturen. Weet je, en het begint allemaal met die pokkenstrafschop die hij tegengeeft. Denk van, daar gaan we weer. Weet je, wij als klein clubje zijn altijd de dupe daardoor. Alleen, als hij dan tegen 7, 8 spelers tegen mijn spelers zegt, joh, ik heb een fout gemaakt. Ja, dan, wat moet je zeggen dan? Wat moet je zeggen? Je hebt daarna vanaf de tribune gezien hoe het verder ging. Hoe ging het in jouw ogen? Fantastisch. Ja, leg dat eens uit. Fantastisch. Tevreden over wat je ploeg heeft laten zien? Nou, als je het laatste half uur ziet, dan hadden ze gewoon 3-4 goals tegen kunnen krijgen. En ik moet mijn ploeg gewoon ontzettend groot compliment maken, want ze hebben het gewoon uitstekend gedaan. In de discipline, weinig kansen weggegeven. De eerste goal, de strafschop, wat ongelooflijk is, dat begrijp ik nog steeds niet. Dan verkracht hij al gelijk de hele wedstrijd. Maar ja, dat gebeurt overal. Maar ja, aan de andere kant, hij is een mens. Hij kan fouten maken. Nou, dat heeft hij toegegeven aan mijn spelers. Helaas nog niet aan mij. Maar dat ik hier baal van de nederlaag, ja. Maar dat ik trots ben op deze groep, zeer zeker. Want we hebben keuzes die we kunnen maken. We hebben goed voetbal bij Vlagen gespeeld, maar ook in de discipline. En ze hadden daar moeite mee. Ja, en dan valt die tweede goal uit hun scrimmage. Die valt ertussen. Iemand wordt voor ons nog weggetrokken. En uiteindelijk komt daar voordeel uit. Die bal valt ertussen en hij schiet hem in de verre hoek. 0-2. Ja, daarna krijg je nog wel wat gevaar. Maar ik vind nou niet echt dat zij echt een geweldige wedstrijd hebben gespeeld. Maar ze winnen. En bij deze Noordwijk van harte gefeliciteerd. Heb je ook een beetje kunnen genieten van die derbysfeer? Zeer zeker. Zeer zeker. Ik vond het heel plezierig om deze club met zoveel mensen naar het sportpark te krijgen. Het is een derby, dat weten we. Maar ik heb ook mijn spelers gezegd, dit is een wedstrijd die we moeten spelen. En of het een derby is of niet, weet je, je hebt daar meerdere. Lis is ook een derby. Maar dit is dan weer speciaal. Alleen, mijn spelers hebben zich uitstekend gedragen. Buiten die twee gele kaarten met het vasthouden die terecht waren. De recht vond ik niet terecht. Maar het zij zo. We hebben er geprobeerd een wedstrijd van te maken. En ik denk dat we dat ook gedaan hebben. Maar het is op dit moment zuur. Chris Heugenworst. Niet echt je debuut maken, maar wel weer minuten maken. En dan in het clash tegen Noordwijk. Wat doet dat met een echte, echt SSC'er? Ja, dat is echt prachtig. Ik heb het hier nog nooit zo druk gezien zelf. En om minuten te maken is super. Ik had het niet verwacht, maar wel mooi.
Je bent eigenlijk nog A-junior, hè? Ja, ik hoor nog in de A te zitten, maar ik ben vervroegd doorgeschoven naar de selectie. Dus dat is wel leuk. Je mag veel mee met de ene. Dat komt waarschijnlijk ook omdat je zondag dan toch nog je wedstrijdminuten kan maken in twee. Ja, de laatste drie weken ben ik met één meegegaan en de zondag dan gewoon met tweede meegespeeld. Dus dat is wel leuk. De wedstrijd. Die 1-0. Strafschop. Ja, ik snap het nog steeds niet. Jordi raakt gewoon 100% de bal, maar ja, ik snap niet hoe die in welk opzicht die een penalty kan zien. Nog teruggekeken, maar de bal wordt gewoon 100% gespeeld. Wordt inderdaad, dat was hier al de algemene mening van uit en thuis. Ja, dan loop je tegen 1-0 achterstand aan, dan wordt het 2-0. Maar ik vond het wel compliment waardig aan jullie, dat jullie bleven wel vechten voor elke meter. Ja, dat zeiden we ook tegen al de gasten, kopje omhoog, gewoon doorgaan en focus blijven houden. Maar ja, het had heel anders kunnen lopen als die onterechte pingel niet was gegeven. Kom je erin, wordt het 3-1. Maar vlak daarna had het gewoon 3-2 kunnen staan. Ja, die bal van Tom ging denk ik 2 centimeter naast de paal. Als hij erin ging, dan werd het nog spannend. Ja, en ook die bal van Daniel Stroel, volgens mij. Als hij iets beter het overzicht houdt. Ja, dat is zonde. Anders is het gewoon 3-2. Dan wordt de laatste minuut nog spannend. Alle ballen naar voren. Kan het gek lopen nog. Goed, eerste derby, je zag het rug. Jij gaat blijven minuten maken. En wellicht straks bij de return op de Duinwetering zien we Chris Hogehorst gewoon wel scoren. Ja, het zou mooi zijn. Emiel Wendt, hoe voelt het om kampioen van Noordwijk te zijn? Ja, hartstikke mooi. Ik denk dat het altijd lekker is om hier ook 3 punten te pakken. Ja, altijd? Het is de eerste keer, man. Ja, dat is waar. Maar we hebben vaker tegen elkaar gespeeld. Nog nooit met zoveel belangen? Nee, dat klopt. Maar goed, dan is het inderdaad mooi om voor het eerst in een competitieverband tegen elkaar als winnende bij het fluitsignaal te staan. Ging het zo makkelijk als het eruit zag? Nee, ja, ik denk dat het niet echt een mooie wedstrijd was om aan te gluren. Maar goed, we hadden de scheids een beetje mee bij de eerste goal. En Thomas pakt het cadeautje goed uit. Dus ja, dan ga je met 1-0 voor die wedstrijd in. Dan weet je dat zij iets meer moeten komen. Nou, dan maakt Tjeerd een goede 2-0. Dan ga je de rust in en ja, dan denk je van, nou, SJC gaat nu wat meer druk zetten. Dat viel nog wel mee. En ik denk dat wij van achteruit goed voetbalden. Maar zodra we van middenveld naar aanval gingen, ja, werd het slordig. En ja, dan moeten we onszelf wel kwalijk nemen dat we dan niet eroverheen lopen. Maar ja, uiteindelijk schiet Reis die 3-0 onwijs mooi binnen. En dan weet je gewoon dat je in principe die pot eruit gaat halen. Komen zij nog wel terug, maar in principe zijn we dan niet meer in gevaar geweest. En dan ben je de trotse nieuwe koploper. Ja, dat is mooi. Dat hadden we niet verwacht, denk ik, aan het begin van het seizoen. Maar nu mogen we ons koploper noemen. Ja, dan moeten we nu elke week laten zien dat we daar horen te staan. En wie weet kunnen we het de hele periode vasthouden, misschien nog langer. Maar we gaan elke wedstrijd gewoon proberen te winnen. Het amateurvoetbal heeft een rijke geschiedenis met dorpsderbies. Spakenburg, IJsselmeer, Vogelsquick, Boys, Katwijk. Waar past SJC Noordwijk in het rijtje? Ja, als je kijkt hoeveel mensen er om het veld stonden, denk ik dat er genoeg animo was. Dat het dorp aardig uitgelopen was. En ja, dat is mooi om te zien. Onze supporters in de ene hoek, de jeugd van SJC hier zo in de andere hoek. Ja, je ziet toch dat er veel reuring in het dorp was. Ja, dat is leuk. Rivaliteit, maar wel op een sportieve manier, heb ik de indruk. Ja, denk ik wel. Ik denk dat het vooral aanmoedig is. En er zijn geen nare dingen gebeurd. Dus een beetje leuk vuurwerk bij de doelpunten, gejuichen. Maar ik denk op een positieve manier. Tot slot, gaan jullie dit nu ook samen vieren net als het kampioenschap of gaat dat een stapje te ver? Ja, dat gaat wel een stapje te ver. Maar ze hebben een leuke feestje, hoor ik al achter me. Een DJ'tje staat klaar. En wij hebben om 11 uur de loting van een KVB-beker. Dus ik ben benieuwd wie er dan uit de koker rolt. Wat hoop je? Ja, ik hoop nog een amateurclub.